Ja, dat is weer meestal het weekend zal beginnen. We gaan was er alles heen. Juni is het Hoenekop Festival in Dokkum. En er zijn nog genoeg kaarten te verkrijgen, want er staat een megatent. Dus, maar de verkeer dat rent als de brandweer. Dus het wordt een hartstikke gezellig, jongen. Dus we zien hem van jongen al jaar in Dokkum, jongens. We hadden nog toch. Waarom deze actie? Ja, Hoenekop Festival, hè? Dus we presenteren onze tweede CD van de jongen. Dus we denken een heel mooi stuntje uit en we beginnen onze eigen zender, Hoenekop FM. Hoe heet het album? Psalms van de Roeghouwer. En waarom die titel? Ja, het zijn liederen van de mensen die deze aan het werk zijn om mensen een beetje te motiveren, zeg maar. Met een goede, dikke lading humor. Hoe gaat het met de populariteit van de Hoenekop? Ja, we zitten met alle gekte hier omheen zitten we nou weer even in een piek. He? Dus dat hier we verleden hier rek. En als je staat, dan gaat het weer een beetje met golfbewegingen. He? Dus we zijn nu aan het pompen. Jappie had een grote bek! Jappie had een grote bek! Jappie zwest graag uit